Je merkt aan het waar zoals Joert dat er wat verhoort, dat het jestiger wordt. En van de morgen heb ik eerst nog een aantal plaatsjes maken, zat tussen zo'n en 8 uur. En ik wilde toch even mooi nemen, de bewolking, later weer een aantal opklarings. En ik had van de morgen nog redelijk wat zinnensjoen in huis, maar dan kwam ik weer wat buikens achterbij. Wel, het waar voor de komende dagen, zucht er wisselvallig, koud en jestig uit. Joen en vannacht. Staan er gewoon buien. Buien, maar komen ze op tongen, die had vooral voor het kust- en watergebied. En vierdens, ik wil eens even een opklaring. Temperaturen 4 of 6 graden. In het kust- en watergebied zo'n of 8 graden. En de wind is matig rond vrij krachtig. Kust- en water krachtig en die komt uit west tot zuidwest waai. Morgen ik buien. Buien, maar komen ze op tongen. Ja, op meerdere plekken komen ze op tongen. Vierdens komt de zinnen er ik wel eens even bij. En de temperaturen zijn over 13 graden. En de wind ziet het noorden op, krachtig, krijgt 4 van 6. En dat geldt van boven de Marne kustgebieden. Maar op het noordelijke pad van Isamaar en in het watergebied kan die wind wel eens betiden hut worden. En dan vooral het westelijk watergebied. Terug naar de joentijd en nachtbuien. Op naar het vooruitzicht. Vreed betekent rein, licht rein, een buiig karakter. Ik wil weer droge perioden. Temperaturen op vreed zijn 13 graden. Sneeuw komt de zinnen er weer eens even bij. Buien, buikus en een temperatuur om en bij de 13 graden heen. En sneeuw komt de zinnen er meer bij. Minder buien, nog een buiken, flinke droge perioden. Maar de temperatuur 12 graden. Ik had juist al zijn, de trui kwam weer aan. En de wind beloont het meer en meer in het eerste en het zuidesten. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het jestwaarsje in.